net best alles wat aflost. Dus we zijn bij het enige evenement in Friesland dat trok hier. Nou, let dus dat dan maar aan. We winnen 10 meter bal zit uit en uw filmcamera vol op de grond. Er wordt heen fietst. We zijn nou als het zag hier. Verderop lijnen alle plakaten op het dik. Maar we zijn net minder. Dat is een ding dat zeker is. En het hier komt wat, want als je op die fiets zit, dan ben je zo vol power en energie. Dan viel je al het rijnwetter en die horen we net. Dus het kon alleen maar beter en dat is het ik worden. Wij kregen gelukkig heel soort typen van mensen en in Dokkum ging die fantastische ploeg weer voort. En toen kwamen er frisse mansjes, wiefjes bij en ja, dan heb je er zelf weer zin in. En toen probeerde het wel dreig de nacht in. Maarten, een heel mooi startbedrag denk ik voor je fantastische zwemactie voor over 2 weken. Heel veel succes. Heel veel succes. Ja, wat een bedrag. Ik voel me dankbaar toen ik Team Wiebe wegschoot gistermiddag. En het zonvreselijk weer was. En op die bierfiets ik jullie zag vertrekken, dacht ik echt, nou je kunt echt veel beter met het weer gaan zwemmen dan gaan fietsen. Maar jullie deden dat en jullie bleven doorgaan. In het noodweer reden jullie naar Dokkum toe. En jullie hadden als doel dat jullie, wat al bizar veel was, €24.000 zouden inzamelen. Dat is inmiddels meer dan €30.000. Ik vind het waanzinnig. Ja, weet je waarom ik ook weer de Elfstedentocht ga zwemmen over 12 dagen? Is dat ik wel het geluk heb gehad om te herstellen van kanker. Dat een heleboel Nederlanders dat geluk niet hebben. En Wiebe had dat geluk ook niet. En daarom zijn jullie als groep bij elkaar en zeggen wij willen daar iets aan doen. En vandaar deze €30.000 die wij 100% aan kankeronderzoek zullen besteden. En ik kan alleen maar zeggen, team Wiebe bedankt, Friesland bedankt en ik zie jullie over 12 dagen. Dank jullie wel.